Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anouar. En vandaag wil ik jullie een hele gevaarlijke gaslekkage laten zien. De lekkage is zo groot dat het hier echt heel anders had af kunnen lopen. Het had hier echt een grote knal kunnen zijn. Dus monteurs, als jij met je ketel bezig bent, als jij onderhoud aan het uitvoeren bent, test alle leidingen. Test de leidingen op gaslekkages, test je rookgasafvoer, test je CO-afstellingen. En eindgebruikers, klanten, alsjeblieft, laat je ketel onderhouden. Ga niet denken van, joh, die ketel, ja, dat zal wel goed zijn. De cv-ketel is een van de gevaarlijkste toestellen in jouw huis. Hij werkt met stroom, hij werkt met water en hij werkt met gas. En als dat allemaal niet klopt, dan gaat hij in de fik. Ik ga je laten zien wat ik heb ontdekt. Dit is de ketel waar het om gaat. Dit is een daal erop, Combi4 3280. En de gaslekkage zit in de ketel. Dit is de gasblok. En hier is de gasblok aangesloten op een gasleiding met een 3/4 wartelmoer. En daar lekt hij. Ik pak zo even mijn gasdetectieapparaat en dan kun je zelf zien hoe hard het lekkage is. Ik pak even mijn detectieapparaat, hij staat op 0. Dan gaan we even kijken wat er gaat gebeuren, jongens. Let op. Kijk jongens, levensgevaarlijk. Levensgevaarlijk. Ongelooflijk grote gaslekkage, jongens. Bij 11% heb je explosiegevaar. Dus moet je je voorstellen dat de kap dicht zit en dat je dan die lekkage hebt. 11% heb je zo behaald, want het is een kleine ruimte. Dus kaboom. Jongens, let alsjeblieft op je metingen en mensen, laat je ketel onderhouden. Let op jongens, alleen maar gecertificeerde monteurs mogen een ketel sleutelen. Denk erom jongen, blijf er vanaf als je niet de juiste papieren hebt. Jongens, vind je deze video leuk? Geef een dikke duim omhoog. Ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ik ga van meneer even in ieder geval het nieuws brengen. Meneer?